Heb jij er nu geen spijt van? Meer dan ooit hoor ik die vraag mijn kant op geworpen. Het gaat niet over mijn beroeps- of studiekeuze, een goed bedoeld kledingadvies of mijn kapsel. Want ja, ik ga naar Schoorn. Het is wel een fascinatie voor mijn uiterlijk dat vaak bij de mensen de kop opsteekt. Het zijn de tatoeages op mijn lichaam die interesse wekken. Vooral bij oudere generaties is er nog wat onbegrip. De commentaren lopen uiteen van, daar zit je dan de rest van je leven mee? Later, als je oud bent? En heb je er wel over nagedacht? Allemaal opmerkingen waar ik als gepassioneerd drager van mijn plakplaatjes veel fout aan antwoorden op heb. Mijn ansichtkaarten prijken op armen, borst, benen, rug en schouders. Ik ben mijn leven aan het documenteren op dat wat ik altijd bij mij heb. Noem het een vorm van exhibitionisme, noem het aandacht trekken. Maar voor mij is dit een herinnering. Een herinnering die ik deel met de mensen om mij heen. Maar het is ook meer. Het is een droom die diep geworteld is. In mijn geest. Want mijn rechterarm, voorzien van een AK-47 met een roos, daaronder prijken de letters Revolution. Een ode aan de geweldloze revoluties. Net na het uitbreken van de Arabische lente nam ik de keuze om mij te identificeren met een groep waarvan ik dacht dat zij een verschil zouden maken. Ik geloof nog steeds in een groep waarin dat kan. Dat er een groep is waarin mensen, zolang ze maar met z'n allen geloven in verandering, dat ook aanwezig kan zijn. Ook ik geloof in een constante verandering. En als er iets daar niet bij past, is het spijt. Het volwaardig geloven in elke keuze is wat een leven verandert. Niet de twijfelaar die bij elke stap over zijn schoenveters valt, omdat hij ooit spijt had dat er een knoop in zat. Met elke tatoeage ben ik volledig bewust van mijn drijfveer. Er zijn tekeningen op mijn huid die mij de kracht geven door te gaan. En degene die mij zeggen dat er daadwerkelijk nagedacht mag worden over het leven. De denker van Rodin nam 3 jaar geleden plaats op mijn been. Tot op de dag van vandaag zit hij daar. Hij overdenkt mijn zonde, terwijl ik rukzichtloos het leven aanga. Soms, als ik het dan echt niet meer weet, dan vraag ik hem om raad. Niet omdat ik het pad kwijt ben, maar meer nog omdat er altijd mensen zijn die meer kennis van zaken hebben. Noem het egoïsme. Noem het de kracht bij anderen vinden. In mijn leven als dromer is het een veelvoudig nadenken en filosoferen de rode draad. Dankzij mijn tattoo hoop ik dat mensen inzien dat mijn leven niet alleen op impulsen draait. En als mensen dan mijn andere been zien, dan zeggen ze konijnen en kinderen. Alsof er een kleuter de pen ter handen heeft genomen en met een veeltstift een kleurig landschap met 4 konijnen heeft getekend. Ja, want ook dit ben ik. Een jonge man die nooit zal vergeten dat er een jeugd was waarin hij ultiem geluk bezat. Alles wat mijn teksten vult, kwam door een kind dat dacht dat elke morgen weer een verrassing bracht. Een konijn had dat Bobo heette en droomde van een baan als archeoloog. Iets wat ik nooit geworden ben, maar waar ik nu toch mee bezig ben. Elke afbeelding die op mijn lijf verschijnt, is weer een opgraving van een herinnering. Voorbije tijd. Het maakt zichtbaar dat wat begraven lag in de eerste lagen van mijn huid.